De buurtkamer in Dokkum is sinds 11 juni weer open. Ja, superleuk. We hebben veel telefonisch contact gehad met de mensen in de coronaperiode. Maar we zijn blij dat we elkaar allemaal weer mogen ontmoeten nu. En fysiek contact is toch anders dan via beeldbellen en de telefoon. Dus dit is super. Ja, de mensen die keken er weer naar uit om elkaar te ontmoeten. Ja, fijn om elkaar allemaal weer te zien, een kopje koffie met elkaar te drinken. Dat hebben ze zeker heel erg gemist. Het is op zich heel leuk. Het is een moment dat je eventjes toch wat onder elkaar kan zijn met mensen die je toch na verloop van tijd een beetje hebt leren kennen. Je moet tegenwoordig dus van tevoren je opgeven, hè, of je komen wil en mag. Maar als je daar betijds bij bent en er is een tweede dagdeel dat de buurtkamer open is. Dus de mogelijkheden zijn wat verruimd en dus al met al het koel minder, zeggen ze hier. Nou, we houden heel erg rekening met de maatregelen die de RIVM getroffen heeft. Nou, we hebben 3 tafels overal staan. Als de mensen binnenkomen, dan stellen we de vraag of de mensen zich goed voelen en of ze ook klachten hebben. Nou, als het niet zo is, dan mogen ze naar binnen. Ze moeten de handen even desinfecteren. En, nou, op die manier houden we daar rekening mee. Nou, wij hebben het beleid dat wij de lokale vrijwilligersorganisaties meehelpen en soms sponsoren. En de bedoeling is, en dat is ook gelukt, dat een aantal leden actief zijn. Dat kan met lezingen, dat kan om een van onze leden is boer. Daar zijn we met z'n allen op bezoek geweest en hebben een rondleiding gekregen. We zijn in de kerk voor een rondleiding geweest. En we hebben kerststukjes gemaakt hier met de kerst, dat is ook een groot succes. En zo doen wij altijd wat. En soms dan is er iets waar we financieel mee kunnen helpen. En dat is dan nu de koelkast. Wij zijn heel erg blij met de koelkast. We zijn er heel blij mee omdat wij nu na de coronatijd weer open zijn. De buurtkamer is op donderdagochtend open. En we willen vanaf juli ook weer een lunch aanbieden aan de mensen die hier zijn. Maar wat belangrijker is dat wij in juli, op 7 juli, ook 's middags open gaan, op dinsdagmiddag. En dat willen we combineren met een avondeten. Dus echt gezellig samen eten. En er zijn vrijwilligers die dan echt een avondmaal goed gaan bereiden. Een dinertje als het ware. Dus dan hadden we een koelkast voor nodig. Dus we zijn heel blij met deze mogelijkheid. De mensen die hier komen zijn of alleen of hebben geen werk en zoeken gewoon echt het stukje ontmoeting. Dus daarvoor is de buurtkamer wel echt voor iedereen ook. Maar echt de mensen die alleen zijn en wel kwetsbaar zijn, komen hier voornamelijk wel naartoe.